De Hommel rent voor UNICEF. Het is vandaag 10 april, dit is het Peel en Maas Journaal. Vandaag vond de jaarlijkse UNICEF-loop plaats. Dit keer op basisschool De Hommel. Zo'n 430 kinderen liepen mee voor de rechten van het kind. De ochtend startte op school met het lopen door de leerlingen uit de onderbouw. Ze deden allemaal heel erg hun best zoveel mogelijk rondjes van het parcours te lopen. Hoeveel rondjes heb jij vandaag gelopen? 6. 6 rondjes? Dat is wel heel veel. En ben je nou heel erg moe of een beetje moe? Of... Heel veel. Wat heel veel? Moe. Ben je heel veel moe? En wat ga je nu doen? In de klas drinken. 11. Wauw. En hoe voel je je nu? Moe. 8. En hoeveel rondjes heb jij vandaag gerend? 12. En hoe voelen jullie je nu? Want jullie hebben natuurlijk heel hard gelopen, heel ver gelopen. Ik voel me doodsmoe. Doodsmoe. En hoe voel jij je? Blij. En waarom voel je je blij? Omdat ik het vind dat ik het best wel goed heb gedaan. Als voorbereiding op de loop hebben de kinderen een gastles gekregen van UNICEF met als onderwerp de rechten van het kind. Deze loop wordt georganiseerd om de kinderen bewust te maken van de leefsituatie van kinderen in andere landen. En om kinderen kennis te laten maken met alle werk dat UNICEF doet voor kinderen. En natuurlijk ook om op die manier de kinderen in de gelegenheid te stellen om zelf wat bij te dragen en een sponsorloop te lopen, geld in te zamelen voor UNICEF. Het is natuurlijk toch onze verantwoordelijkheid ook voor de samenleving, voor niet alleen in Nederland en onze eigen samenleving, maar ook internationaal om toch kinderen een kans te geven. En die hebben ze hard nodig. Kinderen een kans om hun eigen toekomst toch op te kunnen bouwen, om te mogen dromen over hun eigen toekomst. En daar mogen wij een steentje aan bijdragen. UNICEF heeft als organisatie veel doelen waar opbrengsten van een dergelijke loop naartoe gaan. Er worden over de hele wereld projecten van UNICEF mee gefinancierd. Nederland kiest vaak een bepaald project en dat is ieder jaar verschillend. Maar op het moment gaan de meeste gelden naar zeg maar, de brandhaarden in de wereld waar vluchtelingenkampen zijn met kinderen. En dan wordt het gebruikt voor voeding, eten en onderwijs voor kinderen te organiseren, ook in de vluchtelingenkampen. Bij veel kinderen is er al bewustwording van de vaak slechte omstandigheden waarin kinderen over de hele wereld verkeren. UNICEF helpt mee om dit proces te stimuleren. We merken uit de reacties van kinderen, als je ze in het dorp tegenkomt en ze zien de blauwe jas, dan zeggen ze, oh ik weet het, jij bent van UNICEF. En dan weten ze dat ze ook voor bijvoorbeeld medische zorg, voor inentingen en voor schoon waterputten en voor onderwijs, daar weten de kinderen toch vaak heel goed te herhalen. En dit jaar, nu dus, is heel veel nadruk gelegd op lessen over kinderrechten. En daar horen die zaken die ik net noemde ook bij. Dat weten ze dan wel heel goed, ja. Afhankelijk van de leeftijd natuurlijk. En wat is UNICEF? Ja, dat geeft geld voor allemaal andere kinderen. En voor speciale kinderen? Ja, die heel arm zijn en waar geld vanaf wordt gepakt en zo. En wat gaat er dan gebeuren als jij rondjes gaat lopen? Dan krijg je geld en dat geven ze dan aan UNICEF en UNICEF geeft het dan aan de arme landen. Hebben we gemerkt toen bij de gastlessen hier. Kinderen die dus dingen te horen krijgen, kinderen hebben ook dingen gezien. Mooie filmpjes, mooi in de zin van betekenisvol, waar kinderen kunnen zien wat andere kinderen nodig hebben. Dat ze kunnen vergelijken wat heb ik zelf, wat zie je bij andere kinderen. En als je dan op het einde, dat was zo mooi, dat een aantal kinderen die dat wilden, die dan op een kist gaan staan en de anderen toespreken en zeggen, en dit is wat ik wil. Dat vertelt voldoende. In de middag gaf wethouder Hans Teunissen op de atletiekbaan van Venray het startsein voor de UNICEF-loop voor leerlingen van de bovenbouw.
Tot zover dit Peel en Maas Journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Maandag is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vanavond en vannacht zal het na een prachtige zonnige dag vrij snel afkoelen naar ongeveer 9 graden. Morgen is het in de ochtend droog en zijn er perioden met zon. Daarna komt er geleidelijk bewolking met kans op buien. Het wordt ongeveer 15 graden. Zondag is het droog met zonnige perioden en het wordt zo'n 17 graden. Fijn weekend, graag tot maandag.